Grote boze wolk. Ah, de grote boze wolk en de biggetjes. Ja, dan zal ik het sprookje dan vertellen. Ja. Dat jullie dan allemaal goed op. Dan kun je iets weer doorvertellen. Lang geleden woonde moeder met haar 3 kleine biggetjes aan de rand van het sprookjesbos. Maar op een gegeven moment waren de biggetjes oud genoeg om op zichzelf te gaan wonen. Althans, zo vond moeder Big dat het daar wel tijd voor was. Maar goed, alle 3 de biggetjes moesten dus hun eigen huisje gaan bouwen. En dat hadden ze niet allemaal evenveel zin in. En het eerste biggetje dat weet je wat, ik maak het mezelf gemakkelijk. Ik bouw een huisje van stro. En dat was makkelijk voor handen en snel gebouwd. En zo licht om te stellen natuurlijk. Precies, lekker makkelijk. Maar goed, het tweede biggetje had er ook. Maar dat is dik aan, maar ik ga hier omheen. Want de school was al op. Ja. Dus die maakte een huisje van dakken. En dit dakje heeft daar deel van uitgemaakt. Wat leuk. Dat is een bijzonder dakje. Ja, dit biggetje echter was heel ijverig en had heel veel geduld. Hij maakte een huisje van steen. Een huisje met een schoorsteen en alles erop en eraan. Op een dag kwam de grote boze wolk langs het eerste huisje, waar het biggetje de tuin aan het werk was. De wolk had wel honger en stormde op het biggetje af. Het biggetje kon er gauw genoeg naar binnen vluchten. Maar de wolk die had natuurlijk helemaal geen moeite om het huisje omver te blazen. Hij hufte en pufte en blies het huisje van stro zo omver. Gelukkig was het biggetje nog net ontsnapt. Hij kroop onder het stro vandaan en rende naar het huisje van zijn broertje. Met het huisje van dakken. Ja. De wolf die zag ze naar binnen vluchten en rende er gauw achteraan, maar vlak voor zijn neus sloeg de deur dicht. De biggetjes dachten dat ze veilig binnen zaten, maar de wolf haalde diep adem. Hij hufte en pufte weer en blies ook dit huis van dakken omver. De biggetjes waren zo geschrokken, maar toch nog net op tijd ontsnapt via het achterdeurtje. Ze renden naar het huisje van hun laatste broer. Het huisje van... Steen. Huisje van steen? Het huisje van steen. Ze hebben een huisje van stro gehad, van takken. Zo is het. Ze renden hun beentjes uit hun lijven en sloegen de deur achter zich dicht. En weer was de wolf net te laat om ze te pakken. Maar de wolf die dacht, ja, ik zal jullie wel krijgen. Hij haalde diep adem. Hij hufte en pufte en blies zijn longen uit zijn lijf. Maar wat denken jullie? Het huisje bleef gewoon staan. Ja, want een huisje van steen, dat blaast natuurlijk nooit omver. Maar de wolf probeerde het nog eens. Hij haalde weer allerdiepst adem en blies zo hard als hij kan. Maar het haalde niet uit. Nee, de biggetje zaten veilig binnen bij het huisje. Maar de wolf had een plannetje. Hij klom op het dak en liet zich door de schoorsteen zakken. Hij had alleen niet gezien dat er vuur brandde in de open haard. Dus hij brandde zijn billen en gilde het uit. Hij rende met een wolfpluim achter zich aan het huisje uit. En van de wolf hebben we daarna nooit meer iets gehoord. En deze billenbrand die moet op de blaren zitten. Zo is het maar net. En de 3 biggetjes, die leefden nog lang en gelukkig. Oh, wat een mooi verhaal. Hoe heeft u dat ontzettend mooi verteld? Toch, dank u wel. En zit dat allemaal in dat zakje van Kate? Het zit allemaal in dit zakje. In dit bijzondere zakje. Zou ik dit zakje wellicht mogen bewaren? Ja? Mogen wij dit zakje bewaren en dan kunnen we het thuis opschrijven? Ja, mag dat? Oh, gelukkig. Zou jij er dan zo lang op willen passen? Ja. Dan kunnen we hem thuis zo'n mooi goud figuurtje aanmaken en dan stoppen we hem in uw mand. Zo is dat, dan maken we er een gouden biggetje op. Een gouden biggetje. Dat is Dus de wolf had zo hard, zo diep ingeademd en blies zo hard dat dit takje helemaal hierin is geplaatst. zo is het. Ja. Dat is bijzonder. Inderdaad.